Friesland Poppen! Hoe gaat het met je? Ja, het gaat goed. Wat een fantastisch, waanzinnige ontvangst hier. En ik vind het fantastisch om hier te zijn. Het was in 2019 al waanzinnig, 2018 net even niet. En deze druk laat me ook zien dat iedereen geraakt wordt door Waarom zwemst u mij? Om je hulp in te zamelen voor het kankeronderzoek. En heb ik nog een speciale reden of heeft u persoonlijk maar betrokken of zo? Ja, mijn mem had het zelf al aan en die is nu helemaal skind, dus daarom doen we mij. Hoe is de temperatuur? Ja, lekker. Ja, het is heel goed te doen. Ja, gratis 20 of zoiets dergelijks. Ja, ik denk het wel. En waarom zwem je om mij? Wat zei je? Waarom zwemt u mee? Nou, natuurlijk voor het goede doel van Maarten en alles. En ook voor de eigen prestatie. Dus, Het zag er goed uit. Als Maarten contact maakt met mensen, als hij praat, lacht, zwaait, dan weten we gewoon hij is open in verbinding en dan gaat het goed. Hij zwaait een paar keer hier naar de mensen in Dokkum, inderdaad, is een goed teken. Ja, op het moment dat hij dat niet meer doet en zich alleen op zichzelf richt en de oogkleppen opgaan, dan weten we dat we ons zorgen moeten maken. Dus zolang die openheid er is en contact, gaat het hartstikke goed met hem. Ik heb zelf kanker gehad, dus begin ervoor. Dus dat trek ik jou ook wel persoonlijk. Mijn hele heelbot. Ja, heelbot. Ja. Vind je het mooi dat hij dit doet? Ja, super prestatie. Geweldig. Echt geweldig. Ja. En jou ook? Van mij ook. Ik ga er ook maar de maatje aan. Wat zijdelings, maar ik vind hem gewoon geweldig wat hij doet. Nou, vooral Mathilde ben ik vak aan. Dus, Dat is een van de maaizwemmers, Mathilde? Ja. Ja. Waarom zwemt zij mij? Omdat ze haar huid verloren had aan kanker, haar mem had kanker gehad. Dus nou ja, ze had er aardig meid zien gaan. Dank jullie wel.